Het is maandag 4 november, de dag dat 70% van de Friezen geen vertrouwen meer had in de bank. En de ChristenUnie alle politieagenten een taser jaan wil. Here we go. En dat deze tweet net verstuurd werd. Goeien en welkom bij Bient. Marjoen Aad Ozenbrug. Hij had honderden tips voor het winterkleeruitzien van de tuin. En het geheim daarvoor is heel simpel. Verder beginnen we Joet met een nieuwe riegen. Alle dagen hebben we een portret van een lokale politicus die het hem opmaakt voor de verkiezings. Ik sta daar versteld van. Een vrouw die werkt en zangere de huishouding had, dat die echt nog ruimte en tijd had om met dit soort dingen zoals de FNP douane te werken. Ja, we zitten hier rond tafel hebben over de noordelijke handelsmissie naar Rusland. Frieske bedrijven wienen daar de aanroende weken om dikke contracten binnen te hellen. En tegelijk maken 20 studenten van de NHL en Stenden een studiereis terug Rusland. We zorgen waarom op de reis die het begon, kreeg op het stuit dat de diplomatieke spanning tussen Nederland en Rusland maar de minuut aannamen. Министр иностранных дел Нидерландов Франс Тиммерманс сегодня выразил сожаление в связи с вероятным ограблением одной из квартир, в которой живут российские дипломаты. Ik denk net dat je niet erin zal zeggen dat ik Nederlands ben. Ik denk van ja, daar hoeft maar niet direct tussen zitten. Maar ik ga meestal om je heen vragen. Die zei dat komt al even goed. Dus dan gaan we daar maar vanuit, denk ik. Aan tafel Jan Boele de Jong van Amfitechman de Jouwer. Gerrit de Boer, hij is dus economieverslagjouwer. En Eva Jansen, student van de NL. En alle drie krijgen weer waarom uit Rusland. Eva, we zeggen die collega-student toch een ambitie. Nerveus, ik wil wat benauwd. Ja. Hoe wie het met jij dus door de trein stapt? Nou, ik heb wel een ambitie van, ik weet net of ik hier nog wel heen wil op dit moment. Maar zodra dat we daar weten, wie alles klaar. Zelfs sommigen wisten net eens wat er al in spelen gaat. En dus het ging perfect Waar wie eigenlijk. is er benauwd voor dan? Wat? Nou, dat ze ons al die dingen zo'n vregen. Of dat wij straks ik oppakt zo'n worden. Of ja, dat je weigeren worden. Of dat er hele rare fratsen zo'n gebeuren. Maar het vooral niet, hè? Ja. De Jong, hoe wie het met hem? Nou, een heel mooie reis. Alleen nog werd omgaan, dat is nog net worden. Nee, laten we eens even naar die reis. Gerrit de Boer, dat wie is mooi. Dat ben van die mooie reisjes als journalist om mooi te gaan op een noordelijke handelsmissie. Kun je toch even vertellen wat nou krijgt het doel wie daarvan? Nou, als je de wier al een visite west uit Rusland waaien van mij tijd. En daar wie SNN bij belutsen, dat is een noordelijke investeringsorganisatie die met Europese subsidies en dat soort zaken zich douane houdt. Nou, die hier een Siem-bezitten aanpraten. En daar zo'n een aantal politici mee, daar zo'n zakenlui mee en nog mensen die bij de SNN werken. En dat wie dus nou. En dan maar het doel om de gesprekken die het viert wie in de meitijd, dat er nou wordt vervolg op kunnen zoeken en misschien zelf wel hele concrete contracten tekenen werken. Ja, en dat is het verhaal, weet je wel, op onrefereerd. Maar even voor Jem, wat dien je hem eigenlijk daar? Nou, de eerste week gingen we naar Jekaterinenburg. Samenwerken met de studenten om een exportplan op te zetten. Tweede week inderdaad samen met de bedrijven op handelsmissie en oeren wat zien. En in Moskou hebben we vrije tijd gehad en komen we erop uit. Ja, dat wie leuk. Ja, wie zeker En dat leuk. koe ik veilig en alles? Ja, ik was zeker veilig, Okay, ja. die verhaal die er waren Ja. nog vandaag. Eerst even naar de handel, want jou woonde erheen om een dik contract te sluiten. Hè. Dat was het krekel zijn, dat we een beetje thuis zijn. En het ging om een kleester en een wetterzuiveringscontract, een afvalwetteringszuiveringscontract. We hebben beelden, de heer Gerrit Makkers, zullen we er eerst even een shit? En dan moet je de aansnijden wat u zei. Jurgen, het werd er al, denk ik, de Jong. Doel weer om daar wat te bouwen, om een contract binnen te slepen. Hoe ging dat? Ja, dat is zelfs nog steeds het doel. Nou, hierna hebben we meestal een eten. Ja, want eerst even, hoe ging die daar? Je kreeg daar een rondleiding? Wij kregen een rondleiding alsof we toeristen waren, maar dat waren we net vanzelf. We kwamen daarvoor gewoon een technische inventarisatie van waar moet het komen, wel is de leiding. Handel dus, Handel. Juist hem. En vervolgens zullen we dan over het contract praten. Maar ja, dat kamer net. Dus een rondleiding, prachtig mooi. Ja, daarna na het eten, we waren met 2 busjes, gewoon 1 busje, maar een gedeelte van de officiële delegatie, gedeputeerde staten van Drenthe, van de TUC. Ja, die gaan we ver. We denken, wat gebeurt hier nou? Ja, dus
Toen bleven wij reden eerst mij, maar ons busje ging uiteindelijk weer weer om. We hinnen. Ben weer om naar het kleerste, naar het plak werd Barremast. Dus daar hebben we de inventarisatie dien. Ja, het was natuurlijk al een beetje apart dat het orenbusje bolfut gaat. Wat gebeurde er maar? Moest het niet voort? Ja, ik denk dat het ondernemersbureau, die directeur van het ondernemersbureau, die worden gewoon uiteindelijk van die officiële delegatie vanaf, zodat die gewoon in alle rust met us verder komen. Ja, ik heb er toch iets erbij. Ja, Hè? ze maken dus ik helemaal dat hier ze heel toek opzet. Want we werden daar ontvangen terug een aantal priesters. Vervolgens kregen we rondleiding. Ze vregen dus hoe lang hij hem tijd. Nou, dat 3 uur. Nou, dan komen we heel wat zin zijn ze. Dat was dus fantastisch. Dus we hadden een hele rondleiding gehad met die deputaire erbij. Toen werden er uitgebreid afgenomen naar Arin. En dus om 3 uur reden wij voort. En met 2 busjes. En het ene busje wie u het zegt. En uiteindelijk de aannemer werd hij dan contact met hier. Die draaide we weer om. En toen gingen we weer om naar het klooster. En daar stond de monnik die de afschiet van naam hier achter het hek te wachten. En toen gingen we pas naar de riolering daar. Ja, maar dat dienen ze dus om die mannen hadden. Kunnen ze maar wie dat nodig dan? Ja, sure. Het is de politiek hier besluiten van de massa project komen. Dus die had er een bepaald budget voor. Nou, wij hebben een offerte dienen. Trouwens, die Russen zit al in Nederland West, directeur van dat bedrijf, bij US West. En op het moment dat de overheid, onze overheid, erbij zit, is het natuurlijk lastig communiceren. Ik kan me vaststellen, als aannemer woont natuurlijk, ik ben een beetje over die prijs onderhandelen. En gebeurde dat dan later toen je hem weer bij de klooster kwam? Nee, toen hebben we eerst inderdaad gewoon het technische gedeelte weer bezongen. Uiteindelijk werden we om naar Sint-Petersburg. Nou, dat was wel een lange trip van een 3 uur denk ongeveer. Dan moesten nog over het contract praten. Maar ja, ik denk jongens leidwerk. Ik bedoel, dan wordt jongen hoe het zien hoe jongens. Ja, en dan tik ik hier en daar wat vodka. Hier en daar wat vodka erbij. Ik denk, mij wel best. Dus dat hebben we uitgesteld tot de oordijs. En bliet het dan achteruit nog? Want dat heb ik ook nog ergens begrepen, dat je maar de verkeerde man sprutsen had, hè? Dit wie op zich wel de juiste man, maar dit wie de directeur van dat bedrijf, maar er is altijd een baas boven baas. Dus uiteindelijk, de oordijs zit de eigenaar er ook weer bij. En die 2 dagen daarvoor die ik al getroffen op met Janne. En die besluit uiteindelijk wat er gebeurt. En wat gebeurt er nou? Dat lijkt nog een beetje in het midden. Hij heeft dus een aantal opties voorlijn, waar ik me nog net in vinden ken. Nou, met wat onderhandeling ook condities. Maar ja, dat blijft spannend. Want om hoeveel geld gaat het? Het gaat ongeveer om een project van €124.000. 124.000 euro. En dat vind ik eigenlijk niet zo vol. Ik dacht dat het volle meerwaarde zoekt in. Het rent in 1 miljoen. Maar dat we dus de hele tijd traineert, geheimzin en dan nog even jongens. En wat is dat, Gerrit? Er zit vanzelf wel meer bij. Hè? Wat wel heel aardig om, dan krijg ik even op die deputaire om te komen. Die ondernemer die zei ze nu in de auto. Ik zei van waar is nou eigenlijk de macht in Rusland? Hè? Behalve Poetin, waar had nou de macht? Nou, hij zei, ik weet het net. Ik zei, maar wat doet de oerhit dan van hem? Nou, de oerhit, daar moest je zo volle mogelijk bij u de klauwen omblowen. Dan had je alleen maar ellende van. Dat tekent ik een beetje weer omdat ze die deputaire er net bij hebben wonen. Maar goed, ze waren natuurlijk voor het project net alleen nog geïnteresseerd in die inlevering van die ene waterzuiveringsinstallatie. Maar ze dachten, misschien kan dat wel een serie worden. Ja. Dat wij eigenlijk het exclusieve recht krijgen om deze installaties in Rusland te verkopen. En daar had ik mij Jan maar aan de gang geweest om dat van te krijgen. Oké, dus, maar het gevoel is wel goed? Dubieus. Nou ja, je ging direct heen, hè? Leuk. 20 studenten, maar als je nou in de trein helemaal terug Rusland heen. Heem dit soort praktijken maar maken? Nou, eigenlijk net heel volle. Bij ons wie het al we hier er niks van mooi kregen. Alleen nog in Moskou ben we nog naar een bedrijf geweest. En die vertelde wel een paar dingetjes. Kijk, als dat die diplomaat hier op wie pakt. Nou, dat had er alleen maar in de krant stond. Ja, diplomaat is opgepakt. Maar net dat hij zijn band had mishandeld, dat hij dronken weer. Nou ja, zulke dingen, dat is wel een beetje vreemd natuurlijk. Maar je hebt maar een Nederlandse of een Russisch diplomaat of bedrijf? Hoe we hebben maar een Nederlandse man sprutsen en die had een bedrijf daar in Moskou. En die had even nu al eens verteld wat hij hier mooi kreeg. Dus van er is een hele oren beeldvorming in feite? Ja, want wij hebben niks van mooi kregen. Maar hij weet natuurlijk wel hoe het een beetje gaat. En ja, want dan heb ik beelden dat je hem op paard binnen. Misschien kunnen we daar even een zien. Dan kun je ook even vertellen wat het is. Nou ja, hier ben we inderdaad bij het parlement. Een verhaaltje. Shit, dat ben ik. Ah, zo zit ze, ja. En dan wordt er een verhaal verteld van wat gaat er gebeuren, wat gaan we doen. Hier ben we bij het museum. En nou gaan we weer op naar een soort bedrijf. Ik weer een lezing van kregen. En daarna hebben we nog even dineerd met z'n allen. Nou ja, een hele leuke reis in principe. Maar heeft u daar wat van vernaam? Van die spanningen die je in het begin heen?
Hem dat besprutsen daar, hem daar ik met iemand praten. Nou, ja, natuurlijk hebben we thuis wel even besprutsen van, hé, wat gaat er gebeuren? En Nee, maar daar. Ik bedoel daar in Rusland. Nee. Dat je daar in een collegebank zit en echt nooit Russische studenten zitten. nee, we hebben de hele situatie net bepraten. Sommigen wisten er niks van. Vooral Waarom net? Nou, je ziet de eerste week in Jekaterinenburg, dat lijkt eigenlijk in Azië. En daar wisten studenten helemaal van niks. Dus we hebben een beetje visken, maar toch, hun weten er niks van. We beginnen via de niet meer roer. En nou, de weken daarna hebben we er niet meer om vragen of... nou, toch maar ging gewoon plezier mee. Dat is het allerbelangrijkste. Gerrit, al wist op een gegeven moment mag hem mooi, hè? Dan zit je om 3 uur in een bus, naar een museum daar. En wat blijkt dan? Ja, dat is fantastisch. Ik denk dat meer mensen dat mij maken, maar dit weer een mooi voorbeeld. 3 uur rijden om naar een museum te gaan van het beleg van Leningrad. Nou, daar ben in de Tweede Wereldoorlog daar oren miljoen dat misschien wel meer mensen om het leven kwamen. Een heel belangrijk museum. Dus dat weer keurig opzet. Dan kom je daar naar 3 uur rijden en dan is het museum dicht. Ja. En dan is net iemand die dan zegt van nou ja, jammer, sorry. Nee, dan wordt de bus weer omgekeerd. Iedereen gaat daar nog in op het tankswest. Dat zegt krijgt nog even, hebben een paar plaatsjes. Maar toen komen we daar weer bij. Dus net iemand had het museum jongen. Nee. Ja, dat soort ongeorganiseerde zaken kom je eigenlijk wel voortdurend. Ja, ze zorgen net echt vooruit. Ik als bijvoorbeeld in de horeca zit, nou, neem even wat pontjes mooi naar de keuken. Nee, dat laten ze gewoon staan. En regel je het even en neem zelf het initiatief. Nou, dat van initiatief tonen, dat kennen ze net, hè? En stel nou hier een budget gewoon jammer, hè? Van nou, ik bedoel, we hebben die problemen net verneerd, maar Rusland. Kist dat dan ergens vinden waarin dat leidt? Dat het net klikt? Nou ja, we hebben een hele oren soort opvoeding hand. Dus wij zijn heel iepen en we willen alles weten. En hun zijn heel terughoudend en wat liever net weten. En wat hun verteld wordt, dat moeten ze accepteren. Bij ons is het echt, nou, nooit iets vregen. En ik mag lezen en dan wie het net accepteert, dat is dan vragen gaan stellen. Want de leraar je hebt alles te vertellen wat hij weet. En daar moest het maar doen. Ik vind helemaal onduidelijk dat er geen genoeg maar neemt. Nee, ik ben wel altijd wel benijd naar dingen inderdaad. Ik wil het wel uitvinden. Maar zoest er weer heen willen? Ja, absoluut. Okay. Ik vind het wel heel bijzonder aan, ja. Oké, dan wil ik jou die laatste vraag stellen. Want ja, er moet eigenlijk een handel in worden. Maar is het wel leuk om zulke types handel te doen? Nou, spannend. Ik bedoel, dat hard werk bloot nu daar. Ja, maar dubieus, daar hou je toch net van. Nee, maar de condities valt natuurlijk uit te onderhandelen. En op het moment dat we te volle taai aanmaken, ja, nee, dan wordt het hem net. Maar we zullen zien. Oké, Gerrit, een liedje tip voor de ondernemers als slotakkoord? Ja, nou nee, wat dat betreft, het is gewoon in dit soort landen een kwestie van lange adem. Je moet erin investeren, je moet er vaak heen, je moet met de mensen praten, met de gewoonten leren. En je moet inderdaad bij de hoogste basis wijzen van die beslist. Oké. Nou, met hier dank voor je prachtig verhaal uit Rusland. Ja, nou deel 1 van Usregen, Nijwieke Waas, die binnen de gemeenteraadsverkiezings in Ljouwert, Jervin en in de nieuwe gemeente de Frieske Marten. We laten deze week de flanken zien van het gemeentelijke politieke landschap en wij portretteren 4 Lietse partijen. En we beginnen met de FNP. In Ljouwert is dat een Lietse partij, maar 1 zit in de rie. En een wichtige kracht achter de schermen is Jansje Heringa. Zij is GGD-arts en mem van Saisbaan. Dit is een mini-kiwi. Helemaal nij. Hartstikke lekker. Ja, Auke Kleefstra, die stiert, ik ben die eens hoeveelste nummer dat stiert, nummer 10 of zo? 5. 5. Auke Kleefstra die had oude fruitrassen. Het smaakt naar kiwi. Ja. Wat is het? Lekker fris. Je moest alleen nog maar voor en achteraan in de auto halen. Ja. Jansje zit al langer bij de FNP vanzelf. Maar toen Jansje in Ljouwert kwam, toen breun ik me al een beetje in de hand. Dus wij ben ik voortdurend naar het gaan en om te vragen dat ik wat voor uw budget koop. Werd ik aan de ene kant dacht van, nou, die had eigenlijk wel druk te knallen. Maar nee, ze zet zich vol in. Ik sta er versteld van. Een vrouw die het werkt en zwanger de huishouding had, dat die echt nou ruimte en tijd had om met dit soort dingen zoals de FNP douane te werken. Jan had ik net zo vol met FNP. Hè? Nee. Ik zou zo de volle makkelijk geweest dat ik gewoon 1 loon en 1 taal zou uit. Ja, ik vind het schande, al die prachtige taal. Stel dat je nou net meer Fries praten kennen, nergens meer. Dat zou toch schande wezen. Voor hen heb ik nooit zo heel vol met
het Fries eigene. Maar ja, ik heb dus in België gestudeerd. En toen kwam ik erachter dat ik het toch wel miste. En toen kwam ik in Grains en toen kwam ik bij Benlef. En nou, dat viel er wel een beetje als thuiskomen eigenlijk. Wel heel gezellig. En nou ja, toen had ik iets van, ik wil wel een beetje terug in die lijnen. Nou, die thee wat ik hoort. Ik vind dat de landelijke partijen die altijd erop aankomt. Er zijn wel partijen die ben hier in Friesland zelfs wel aardig Frieszinnig. De PvdA bijvoorbeeld, ik in de provinciale steden. Maar dat er op aankomt, ja, dan ben toch de landelijke partij en het landelijk bestuur is baas. Dus ja, dan zou ze eventueel toch een kaarmaatje moeten die het misschien daartje in droest. Hè? Zoals nou ja, minister Plasterk is ik van het PvdA, maar die heeft net zo volop met Friesk. Nou ja, uiteindelijk kan hij ze wel landelijk zo'n onroelen vanzelf. Als hij de provincies opdoeken wil, ja, dan kan het PvdA hier heel of leeg springen. Maar het landelijk bestuur is baas vanzelf. Soms dan zit ik wel eens te hemel in dat ik een tijd ergens verhaal. Maar ik hoef maar één keer een Jansje te zien. Dan denk ik bij mezelf, ik ga nooit een excuus. Ik maak me altijd stil houden. En het nu weer is Jansje, dat is ik altijd nog weg. Het is toch geweldig. Nou, als jullie hebben de klokhuizen. En dit zijn de appeltjes. Ja. Oh, wat saus. Ja, Pier is een man, is dikwijls scheu, jongen. En het is een makkelijke prater. Ik bedoel, als hem het woord juist, dan hij houdt nooit weer op. Het is... En hij mooi graag onder de meesten geweest. Het het is een hele extraverte man. En ja, hij gedijt er goed in zijn vermidden. Even op zo'n politieke merk en hier en daar een operatie. Ja, dat is helemaal Pier op liefskreun. Het is heel nieuwsgierig. Maar het is iets nummer 5, Auke Kleestra. En die zet hem in om oude fruitrassen in stand te houden. Nee, die had er vanzelf een kwekerij bij. En daar komen deze mini-kiwis bij. Dus het is een exotisch product van het Friese land. Maar ik ook wat vragen. Waarom zijn de kiwis zo klein? Komt het door de bezuiniging? Ik hoop dat de kweker komt, dus ik het hem even vreden. Morgen de Libertarische Partij. Dit is de nieuwe poster. Ja, prachtig. Mooi weer dus een riege Jeroer. De storm van verleden week had te verzwagen dat het vertrouwde beeld van de jest krek even wat rapper te zien is. Er lezen een heel soort bladeren in de tuin, op het dik, bij ons op tafel, zat je zien kennen. En voor een soort mensen is dit dan het startschot om te beginnen met een van de mooiste putjes in de tuin. En dat is het winterkleermaatje ervan. Aad Oostenbrug. Mooi is de best. Hij is dadelijk maar even met mijn naam. Ja. Dit is eigenlijk voor u het tweede onderdeel, want ik wilde eerst even een vraag stellen over de verleden week. Dus tweede, dat wie, nou ja, de man is. Hoe het in weekend eruit zien? Als hovenier. Het wie een rozige week. Het wie een ingraalie werk. Het produceren van een week. Produceren. Het thuis net gelukkig. Maar de streek op daar lijkt heel wat. Ja, want je zit in Donkerbroek. En het gebied maar een soort BM vanzelfs. Ja. Wat was dan de hele dag wel? Nou, de produceren misschien, de BM ophoezen en ja, dat moet bij een oproemen worden, zo goed mogelijk. Ja, we hebben even een PBM, want ik zit de hele tijd te denken, dan fiets ik terug Friendship. En dan zie ik BM omlezen, zie maar eens even op het scherm. Ja. Dit, wat is er heel nul uit? Ja. Wat is hier maar, is er nog wat ontreden aan die BM? Nou, dit net meer, dit is kachelhout. Kachelhout? Ja. Misschien nog even een foto, die we hebben. Deze? Zoest je nog wat met dwang in? Nee, de warrels ben ik al gescoord. Dat is einde oefeningsambeen, helaas. We hebben een heel soort Jeff van Sjoen. Ja. Deze? Ja, bij de Dikdel. Dus zelfs nog even aan de warrels. Een been wordt eigenlijk altijd beoordeeld op de kruin, op het gedeelte boven de grond. Maar er zit eigenlijk een hele been onder de grond. Maar er wordt eigenlijk nooit naar Sjoen. En dus zelfs nog met zo'n wien, als er een product blad onder de BM zit en een product wetter erin, dat ze topsfeer worden. En dan zie ik dat de wartels net altijd even fris zijn. En dan krijg je dit vooral bij Diekendel. Er wordt groeven en riolering en treedje en kabeltje. En het wordt wel lastig dat die wartels die ontwikkelen zich net altijd lekker goed. En als dan zo'n stuk wien erin krijgt.
Maar ik heb toch zoiets, maar die dingen, nou, we keeper hem weer even om. Wat werd er erop? Klederskees. Ja, het is geen boerenkoolstuk. Hè? Maar ik ken dat bij bepaalde BM wel. Want er zitten nou, denk ik, mensen te zien, die hebben in de tuin misschien een dakplantaan of weet ik veel wat voor BM. Die het een beetje kantel is. Wat kiest er nog ontwaan? Als ze net al te grut binnen, dan zou je het een keer bezieken kennen. Maar dit soort dikke BM, dat kan het meer. Die heeft zoveel beschadigingen onder wortels, dat lukt je niet meer. Maar ze heeft een lidsplataantje, zo'n dakplataantje, een leipplataantje en die ben wat scheef. Krijg je hem altijd even een keer weer wat roen steken en zet hem weer 2 pijlen erbij. Dan kan je het altijd een keer bezieken. Ja, en toeken eraan? Toeken eraan, snoei ze maar om. Maakt het niks uit? Nee. We hebben bij in de buurt prachtige wielen. Helemaal dwars door. Knot ze maar aan, de takken eraan zaaien. Oh, die komen dus weer om. Die komen ze weer om. Maar ik hou er geen garage op vanzelf. Maar dat goed is wel. Hey, een van de zaken die gebeuren trouwens warm, dat is dit hè? Ja. Er kwamen heel soort bladeren in één keer onder de taak. Kijk even wat jij er als normaal, zeg maar. Daar hebben we toe, want dan hebben we toe de tuin winterkleermaat zien. Wij gingen naar de taal om te vragen van wat moet je nou doen om de tuin winterkleer te maken. We kunnen er heel kwaad over, we kunnen voortbonden in Hoers uit de studio wijden, want we doen er helemaal niks aan. Dit is eigenlijk puur natuur. Dit is al je bladafval. In de natuur werkt het precies hetzelfde. Het valt er in de juist aan. De beestjes, de lietse beestjes, de grote beestjes, verteren het spul. Een wierm is het mooiste voorbeeld. Je krijgt er prachtig mooie grond van, zonder al te volle kunstgrepen. En als je dit nou een paar jaar volhouden, heb je een prachtige tuin. Wat we net doen, maar dat is helemaal geen opbroeming. Dat is zeer natuurlijk. Je mag altijd wat spul lezen leren werden. De beestjes wat dekking zie je kennen in de winter. Voels hadden er een profijt van. Je verstoort het bodemleven net in de tuin. Gewoon let mooi wat lezen. Snoeiafval waar je eventueel oer in de tuin, hoe je net naar de gemeente te brengen. Als je een beetje plak in de tuin, sla maar wat pijltjes op riegen en stapel je de takken en snoeiafval waar je maar hard ertussenin. In de meitijd ben de voeltjes je heel dankbaar. 's Winters de stikkelbaren zitten eronder. Maar dit zijn de oude couchettes, die laten we rustig lezen. Die verrat je wel en de moezen die redden er wel mee. Want we hebben hier ook een protte oel en de buizerd en die eten we moezen. Dus het is een mooie cirkel waar je gewoon om mij doen maar. Nou, ik ben hier in Donkerbroek. En ik zal even een tuintje zien laten, zodat het eigenlijk net maar. Hier is weinig natuurlijk zo te beleven. Je zal hier ook net een vogel in zien of een wierm of een weet ik veel wat. Dus dit is nou eigenlijk net zat maar. En het grappige is, ik had dit zelf maken. De klant is koning. Het doet wel zeer, maar het is nog één keer zacht. Dit kan er ook nog bij terug. Let maar wat steen. Ja, dat is al een heel groot verschil hier naar de oren ijsbeplannen. Ja, dit is wel heel apart. Dit zijn nog echt 3 tunnen op een regen die 3 heel verschillend binnen. Dus hier gebeurt dus helemaal niks. Dit is puur natuur. Nou kan ik dit ook net heel mooi vinden, maar goed, je kent het natuur zien gang dan wat hier in ieder geval. Ja, dat wie mooi aard op paard, zo nemen we het maar. Ja. Maar ja, prachtig om te zien hoe je dat er zelf doet. Maar het verhaal is gewoon lekker lezen litten en dan ontstaat er wat onder. Ja, wie doet er heel weinig gewoon in de jest. Wie dek ik echt alles aan met strie en beletten, waar was het op televisie zegt. En ja, let het maar wat gebeuren. Je maakt je gas was geen meidje, maar oors haast geen gas over. Dat is vaak net de bedoeling. Wat gebeurt er met gas? Nou, dat verbroeit. Dat reikt wij. Dus de bladeren matten van het gas ja, af? Ja, was die gas een beetje mooi houden, maar de bladeren wel afhalen. Maar harkje ze dan gewoon of blazen. Hè, in de struiken, onder de struiken. Nog heeft zo'n apparaat wat hierachter zo... Nog een slagje groter zelf. Ja, dat is een soort van mannelijke testosteron komt dan op. Ja. Dus nog een heel soort man non gong. Die ben dan skietskin en die blazen alles voort. Dood doet dat dus echt, maar het maakt eigenlijk dus net. Nee, protte denk ik maar gewoon lezen leren. Doe haast bodemleven, noemen we dat. Dat zijn lietse beestjes en een mol, ja, dat ik ben weer. Die loeken die beletten de groen weer in en lietse takjes en die verteren dat en dat is letter weer. Dat wordt humus en dat wordt weer voeding voor de planten. Heel belangrijk. Roemest alles skiën op en dat ik voort. Meegjes kroepen erin voort. Dat wordt voer voor de vogels. Ja, als het alles maar clean skiën maakt. Het is kijk als een dwarp werd net een winkel maar is, dat wil meestal niet waar. Nee. Doe heeft dit bijna. Dit is een vlechtconstructie van toeken die krek al binnen. Dat kist wel vielen, die ben net zo hard.
Ja, dit hik van Medjen niet meer kwam de sleutel. Even ter voorbeeld. Wat we toen ook door en bij oren meesten, ik wil is gewoon takkenrelen meidje noemen we dat. Doe kan ze los in de tuin gooien, maar wel een beetje ruimte voor haar zelf. Hè? Maar doe gooit die takken gewoon op banen in de tuin, op een hoekje waar je geen les van hast. En doe kan de pjellen omheen slaan of doe kan ze vlechten met dit. Wel net met alle takken. En gooi de bladeren er maar achter en laat het maar gewoon liggen. En waar is dit dan voor? Dit is puur door best in afval makkelijk kwijt. En het is een soort snackbar voor de vogels weer. Snackbar? Ja, er zit van allerlei leven in de mei en in december. En als een wat grotere taken bult haast ik, daar zit ik naar nestjes in. Het is echt het leven op het tuin. Dat zou dus krijgen in dat filmpje, vond ik wel mooi. De laat zelfs tuin doen. Een hele klinische tuin, maar alleen nog stenties. Dus die zorgen we heel iets meer. Daar zei ze wel gemeente van, dat is net goed. Wat is nou het probleem? Had je te volle van dat ze tuin hebben met beton of weet ik veel wat verstaan? Ja, wie haar in ons land, alles is hier onharken en strak. En daar is op zich niks mis mee als je ervan houden. Maar ja, ik praat als ben ik een hard kerel. Maar 20, 30 jaar geleden, toen stier de helft van het land in onder water. Dit doe hier kronkelige sletsjes. Alles wordt rechtlutsen. Laat mij net meer onder water staan. Dat was een gigantische waterbuffer vroeger. En ja, dat haal je wel hier voor. En dat haast ik met tun. Alles wordt maar bestraat en in Grent en in de klinkers. Maar wat gebeurt er dan? Het water dat stroomt in één keer voort. Dat gaat het riool in, of weet ik veel wat. Je naar de sleer, het gaat zo hard mogelijk voort. En als je dat net hebt, dan krijg je nog heel gauw wateroorlast. Omdat het in één keer voort maakt en dat wil net. Nou, als het mat en voor de hypotheek, dan luister je ja, ik ieder. Beetje dubbel, hè? De klant is koning. Ja, dat soms wel zeer. Maar ja, zo zit het nog één keer in het leven. Ik kan het altijd mijn boodschap verkondigen hier maar dan is het gauw klaar. Oké, wil ik nog één laatste puntje maar die erbij pakken. Actueel, er is protest omdat de gemeente Opsloon Roundup broekenwol. Dat is, nou, dan kun je het wel even uitlezen. Dat is een chemisch middel. Leuk om tuig voor te helling. Wat vies je ervan? Ja, als het in mijn hart jost, hou op met die rommel. Roundup, wat ik maar... Wat doet het? Wat doet het net? Het is saskeerlijk. Het komt... in Ljouwert haast het wetsens, dat wettertechnologie gebeuren. Als we nou echt iets met wetter hebben, dan weer dat het allereerste waar mee ophouden moet, met al die geverrommel. Want het komt in groenwetter, het komt in ons drinkwetter. Net volgende week, maar misschien wel over 20, 30 jaar. Maar het is goedkoop? Ja, nou. Maar net over 30 jaar. Dus bij maar het wetter aan, ik wil drinken. Dus net wel? Mee ophouden. Oké. Hey, hartelijk dank. Ja, mooi. En deze keer weer meenemen nu? Ja, Chris steek je straks. Chris Langer steek je. nog wacht. Nou, dat is een mooie tafel. Bedankt, hè? Ja, goed. Oké. Ja, dit weer Bient van nou. Morgen ben we er zelfs weer. En ik wens je een hele noffelijke jong verder.